Goeiemiddag. Het kruiend ijs bij Hilpen is een wiere topattractie. Joet kwamen er al honderden mensen op aan. Op woonplakken binnen de ijsbulten wel 6 meter hoog. Na de flinke vroegsperiode is er een soort kruiend ijs ontstaan. De ijsplaten op IJsselmaar brekken troch de Wien en het Taiwaar en worden op elkaar treun. Troch de zuidwestenwind gaat het allegear richting de kust. Dit unieke natuurverschijnsel loekt een soort mensen. Mooie plaatsjes. Ja, hartstikke mooi. Geweldig mooi, waardevol om goede foto's te nemen. Dit is prachtig. Mooi een stukje natuur. Zo. Ga je wel eens jaren zien? Ja, een keer toen wij over de Achterdiek kwamen. Maar dit is er tegenbij ben ik nog nooit geweest. Nou, maar het is ook laat denk ik, of net? Heb je het al bezocht? Nee, ik en mijn vrouw zit er bovenop. Ik vind het prima. Dit weekend worden duizenden mensen verwachten bij Hilpen. Voor het eerst sinds de Tweede Wereldoorlog is er een wilde baargsjongen in Friesland. Hier in het natuurgebied tussen Lippenhuizen en de Hemrik is de wilde baargsjongen. Een maaiwerker van Staatsbosbeheer kwam in te steen met het beest dat gauw uitnaaide. Nevens boswachter Roel Vierse mij de kans grut dat er meer binnen. Als die grote populatie voorkomen, dan zijn ze gevaarlijk voor het verkeer. Ze komen protten voor auto's. En dat zie je op een Veluwe. Ik voor de landbouw, een protte landbouwschade. Vooral maïspercelen, hier appelpercelen, daar kan ontzettend schade. Dus de landbouw is net blij mee. En ja, eventueel voor ziekten kan zeker gevaarlijk wezen. De provincie Friesland wil geen wilde baargen binnen de grenzen. Jagers zullen opdracht krijgen het beest uit te zetten. Het lichaam dat van de man in het wetter in Frenscher voen is van de man die het zo'n de snij vermist was. Dat had de politie bekendmaken. Het gaat net om een misdrijf. Een voorbijganger zegt van de man wat in het wetter dreeuwen onder 6 Birmer in Frenscher en was kage de politie. Die had het lichaam voorthellen en onderzoeken litten. De man werd al dagen vermist. De politie hier van de week ook al in het wetter zocht om, maar doe is niet voen. De Frieske Tweede Kamerleden Lut Jacobi en Jacques Monash van de PvdA bleven partijleider Job Cohen stiepjen. Cohen leidt onder vuur troch een uitlekte mail van Tweede Kamerlid Frans Timmermans. Die steurde mon uitlittings van Cohen dat de PvdA dezelfde uitgangspunten hebben zou als de SP. Het bestuur van de PvdA in Friesland stiepet zowel de partijkoers als de partijleider Cohen. Bij een dramatisch ski-ongeluk in Leg is prins Johan Frieso levensgevaarlijk verwonden rekken. Hij wie met een groep of piste on het skiën doet er een lawine kwam. Voordat dit schokkende nieuws bekend werd, kwam prins Willem-Alexander van der Moon als verrassing op visite in Ljouwert bij een bijzonder project voor Mali. Het Man 2.0 project wordt stiepen troch het Oranje Fonds, dat Willem-Alexander beschermheer van is. Doel is om autochtone en allochtone Mali, die al langere tijd geen werk meer hebben, uit haar isolement te helpen en op waai te helpen. Eigenlijk gaan die mannen kijken van wie ben ik en wat kan ik en op den duur wat wil ik, waar sta ik nu en wat wil ik en hoe kom ik waar ik naartoe wil. En daar ondersteunen wij. Voor de deelnemers wie de koninklijke bezitten een grote verrassing, want rond van de moon wisten ze nog van niet. Op recreatiepark Barrediel in Tjemerum zullen de huisjes net meer permanent of voor langere tijd bewennen worden. Dat had de eigenaar van het park in een convenant afpraat met de gemeente Frenscher. Er wien er al klachten oerlijst van Polen die in Friesland aan het werk wien en op het park wen. Daarom kwam de gemeente maar een dwangsom, want permanente of langdurige bewenning is net tastien. Om onder die boete uit te komen is de eigenaar van het park toch akkoord gegaan met de regeljouwing. Maar nou rint er een soort inkomsten mis en dan moet er vanzelfs wel hierders komen. Dus we willen in de richting van een soort wellnesscentrum met sauna en al dat soort gelegenheden erbij. Dat betekent als dat er is, dat we dan ook in de winter veel mensen naar het park kunnen krijgen. En met name de Duitsers, want die zijn daar nogal erg op gefixeerd. Het was dan een besluit. Joen en vannacht regent het en is het 4 graden. Morgen is het ik reinig waar en er stiet een stevige zuidwestenwind. Het wordt dan 8 of 9 graden. En dit wiet nijs in het kwart aan. Om 6 uur ben we er weer. Maar meer en oornijs dadelijk sneed op vreed. Graag ontaast.